Goedemorgen. Als je je een beetje verveelt, net zoals ik dus nu heb, omdat ik gewoon niks mag eten. Oké, dan zit ik in beeld. Kijk nou. Hé, hey, dat ben ik. Kijk nou het lijntje hier zo. Is het goed? Ja. Yeah. Als je dus niet mag eten, dan blijf je natuurlijk andere dingen verzinnen om maar niet aan eten te denken. En wat ik altijd doe, ook al ga ik maar zo over 2 weken op vakantie, ik pak dan eigenlijk nu al een beetje mijn koffertje in. En natuurlijk met de boeken. Want ik ben natuurlijk geen eter meer. Ik ben een boekenvreter, een boekenworm. Ik eet boeken, lettertjes. Ik heb hele goede boeken. Even kijken. Dit is een goed boek. Het is David Grossman, komt het paard de kroeg binnen. Dit is een fantastisch boek, moet zijn. Boris Johnson, kun je dat zien? Even is nou... De Churchill Factor. Dan heb je hier Nick Hornby, onderwaterzwemmen van Tomese. En de ijsmakers van een van de klas. Die neem ik allemaal mee op vakantie. En natuurlijk ook wat broeken, want we hebben ook heel veel natuurlijk liggen al in ons huisje. En dan gaan de jongens lekker in Amerika aan de hamburgers. En ik ga dan lekker in een boek. En de jongens gaan dan lekker in Spanje aan de gambas Pil Pil. En ik ga dan lekker door in een boek met een glaasje spa. En geitenjoghurt bestellen. Ik weet nog niet wat in het Spaans betekent geitenjoghurt, maar denk yoghurto de me. Kijk nou. Goh, nou, het gaat steeds de goede kant op, hè. Oeh.